zon overgoten heerlijk. Volle de lieden, daar gaan we. Hoppa! Oh, wat heb ik jou gemist. Wat heb ik jou gemist. Allemaal die klote regen, allemaal die wind, allemaal dat slechte weer. Hij is er, Frunk. Fijn dat ze er weer bent. En u ook wel fijn dat u er weer bent. Het is weer tijd voor Smullen met Wim in betere weersomstandigheden. We gaan eens eventjes de vinger aan de pols houden wat de mensen ervan vinden dat het zonnetje weer schijnt. En we komen wat verrassingen tegen. Zelfs 3 dansende vrouwen uit Brazilië. De zon schijnt. Ja, dat weet ik. Dat is lang geleden, hè? Ja, Hè? dat zeker. Dan krijgen de mensen voor een beetje goede zin. Ja. Dan worden ze toch weer een beetje vrolijk van. Vrolijk van, ja zeker. Ja, ja. Maar met die ellende wat we hebben gehad, al die regen, al die toestanden. Ja. Vrouwen hebben het allemaal koud. Ja, zo is het nu eenmaal. Oké. Hoi. Hoi. En we komen ook even Ans Berendsen tegen, een meisje van Nuenhagen. Ja, ja, dat zegt ze goed, ja. Een meisje van Nuenhagen, ja. Ja, en tegelijkertijd ook voorzitter van Hielschen Helenskoer. Van de Helenskoer. En dat wordt geleid door een Nuenhaags meisje. Ja, ja. Ja, en tot nu toe gaat het nog goed. Ze bestond nog. En we willen nu eens het gaan Angers toe, om ook, zeg maar, hij in de stad, om daar ons te laten zien. En ja, vergund, en eigenlijk mag ik dat nog niet zeggen. Sst, geheim. Onder ons, we gaan in een flashmob doen. En ja, hier kunnen we natuurlijk wel een flashmob is, of niet? Ja, dat is onverwachts plotseling op gaan treden of zo gaat, hè? Ja. Dat is wanneer ze zo samen kunnen van allerlei richtingen. En het begint te zingen en die anderen vullen dat aan. En dan blijven hopelijk ook een aantal lui staan om naar ons te luisteren. En wat we dan eigenlijk ook nog heel erg chic zouden vinden is, wanneer zich dan nog het leden komen aanmelden. Want die gaan van hoe heel nu naar corona en zo. We gaan het allemaal overleefd. We gaan echt een heel leuk koer voor oefenen op de grond zich oefent. Dus lui die hier willen zingen, moeten eigenlijk gewoon bij ons zien. En ze kunnen al komen kijken op onze flashmob en ter koningjarig is. Dus 27 april. 27 april, zo tegen de middag, half 3 denk ik. Het moet een verrassing blijven. Ja, is een verrassing, ja. Hé, maar even geen angst, de kalte u verluidt, dus het is een gemengkoor. Het is een gemengkoor, ja. Ja. Maar ligt de overhand nog meer bij de vrouwen of bij de mannen? Nou, we proberen dat allemaal zo gelijk mogelijk te verdelen. Anders klinkt het niet. Maar vooral het gaat weniger mannen, dus die willen we ook hier. Mannen! Mannen! Is dat niks voor dich? Ik kan niet zingen. Oh, dat is nu jammer. Maar dat zagen alle lui. En wanneer ze bij ons komen, dan denken ze, ze kunnen wel zingen. Dan kunnen mensen heel mooi geluid doen. Want vooral een super dirigent. Die zorgt ervoor dat Giekrennen de partijen goed leert en zo. Dus goede sfeer, leuk koer komen. Als er nog een bariton nodig hebt, de baas van RTV Parkstad Arno, dat is een geweldige bariton. Dat klinkt heel mooi, hoor. Ja, dat wil schön. Vergut met hem kallen. Is goed, afgesproken. Dus, maar als, is er nog een site waar ze op kunnen kijken eventueel? Of als ik dit nu zinnig denk, ja, ik kan niet naar Helle komen, ik wil me wel gaan aanmelden. Of ik wil eens een test mee doen. Wie werkt dat dan? Dan kan ze op de grond zich oefenen om 8 uur op de Heksenberg in dat gemeenschapshuis. Dan voor Giekerwerk repeteren. En ze kunnen anders mij ook immer bellen. Iedereen is welkom. Giekeren is welkom. We zijn met Giekeren heel erg vroeg. En we gaan de ervaring Giekeren lid brengt wat gaat eigens met. En de sfeer wordt alleen maar beter ervan. En wat zingt er dan? Alles. Want tegenwoordig is het heel hip dat ze in oude vandaag doen ze nummers van Queen zingen en van ik weet niet wat allemaal. We zingen eigenlijk van alles en nog wat. Omdat we soms in de kerk zingen, zingen we ook nog eens wat. Het gaat Gregoriaans. Maar vooral Nederlandstalig en Engelstalig. Dus ja, gewoon ook dat wat we leuk vinden. Dat is democratisch. Jullie kunnen zelf met ideeën komen. En vooral een super dirigent, hij zet dat allemaal om. En een super pianist. Dus wat willen we? En de leeftijd maakt niet uit? Nee, maakt helemaal niks uit. Nee. Dus van jong tot oud? Ja, want wat is tegenwoordig oud? Ja, maar we voelen ons allemaal zo jong, dus laat gaan. Dit is oud, maar hier ben ik nog jong. Ja, dat straalt zo goed, ja. Dankjewel. The sun is shining. The sun is shining, yes. It's better than the last days, hè?
Sure, zeker. All the rain is not good, eh? No, You must have sun. precies. Exactly. Maravilhoso, maravilhoso. She is Brazilian. When there is sun, everybody is happy. Where you come from? Brazil. Brasil, brasileiro. Brasil. La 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 la. La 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 la. Brazil. I love Brazil. Thank you. Have a good time. Enjoy yourself. Bye. Het gelukkigste echtpaar van Heerlen. Was je jarig? Nee. Waarom was je hem dan aan het kussen? Ik zag een foto. Een foto, ja, liefde. Bij Pecco. Ja, wij was een liefde. Liefde, Hans. Is ook een lieve man, hè? Ja, zeker. Waar heb je hem ontdekt? Hier in Herlen, centrum van Herlen, ja. Hé jongens, maar de zon schijnt. Als ik jou zie, schijnt de zon helemaal. Ja, dat klopt. We liepen naar de overkant van de straat en er was alleen maar schaduw. Dus we hebben gekozen voor deze zijde. Ja. Goed hè? Voor de rest Ja. alles onder controle. Helemaal goed. Ja, ja. Ik kom net mensen uit Brazilië tegen, die waren aan het dansen. Ja. Nou, dat is heel mooi. Zij dansen ook veel, want ze komen uit de Dominicaanse Republiek. Dominica. Ja, Dominicaanse Republiek. Elvis Crespo. Ja. Suavemente, besame. Ciao. Ja, je zit Hanny. Met lentekleding. Je moet de kraam naar de andere kant zetten. Dan sta ik voor die brillenzak. Dat kan toch niet, Wim? Die mensen moeten ook verkopen. Zet ze toch een bril op, nou sta je voor de HEMA. Ja, dan ga ik broodjes eten. Dat is makkelijk. Dus volgende week aan die kant. In de zon. In de zon. Ik ga dat nu regelen. Ciao. Ja, onze Heerlen-watcher die altijd alles voor de ondernemers in de gaten houdt, is Nico van Versenveld. Dus daar komen we ook regelmatig in dit programma tegen. Het is altijd leuk om die weer te zien, want er komen er altijd weer oude anekdotes van vroeger. Wie ik nog een jongens kon worden, van een jaar of 6 of zo. Nico, ja, wat scherst mijn verbazing. Doe bel eens mee op en zit. Ik moet er even op gaan wezen. Ja. En waar gaat het eigenlijk over? Het gaat zich om deze witte streep hier. Ja, die is hier. Startlijn. Ja. Als ze hier over gaat, moet ze direct een proces van €159 betalen. Och, dat meent ze niet. Ja. En het is helemaal... Zit dan Emus hier of zo? Zit die Emus? Ja, iedereen zit er nog zo. Nee, ik bedoel, zit die Emus wat erop schreef? Of? Nee, daar hebben ze in de camera hebben ze geplaatst. Dus over de streep is €159. En het is zo zonde van het geld. Ja, en de hele gemeente staan nu overal. Witte strepen, Geesten de Reuver, kost €159. Of de moest natuurlijk een vergunning hebben, dan krijg je geen... Leveranciers, bezorgers, dat soort mensen. Bij ons in de winkel, mensen komen even heel snel, zetten hier de auto neer. Gewoon weer weg. Een week daarna weer. Maar ja, voordat dat bonnetje komt, is dat weer 2-3 weken om. Dus ik kreeg direct 2 bonnen van €159. Dure sigaretten. Hele dure sigaretten. Maar dit is ook heel onduidelijk aangegeven hier in Heerlen. Waarom duidt de gemeente niet fatsoenlijk aangeven? Dat als ze er overheen gaat, €159 boete. 1 bordje is genoeg. Die camera is gewoon in werking om 12 uur 's middags. En die bleven dan tot 's morgens vroeg bleven die aanstaan. Dus die advies is aan de gemeente, zet hier een bord neer. Ja, fatsoenlijk. Duidelijker. Ja. Bij overschrijding €159 boete. Juist, ja. Dat is het enigste wat ik verlang. Ja, die gemeente, ja, die denken gaan het nou, zetten ze alleen maar door controle, meer niet. De lui moeten weten dat het geld gaat kosten. Dan gaan ze echt niet erover. Dus bij elke inrit steeds zo'n... €159, na 12 uur 's middags. Ja. Ja goed, we hebben het bij deze aangenomen. Heel belangrijk. Nico, bedankt. Alle witte strepen, als het centrum en iets oppassen. Rie er niet over, het kost €159. Echt een schande is het. In alle gemeentes is alleen maar, ja, oftewel met een kaart. Ja, dat ze 2-3 uur gratis kunnen parkeren. Maar Heerlen moet weer het geld verdienen. En dat, zo jaagt ze ook de lui in. De stad doet, dat is het ergste nog. Ze willen zo graag hier de stad promoten. Ik lach me helemaal kapot. Ze doen alleen maar de lui wegpesten. Dat is het probleem. En geen fatsoenlijke informatie geven, die lui.
Want ik zie fietsen nog wel, dat vind ik ook een beetje raar. Ja, fietsen, dat is ständig wat nog maar zien. Als ik af en toe de Sarolio-straat in Dat is afkom. levensgevaarlijk, levensgevaarlijk. Ze komen hier van de heuvel af en ze vliegen zo de Tirol in. Vooral die met die pizzakisten vuren op. Ja, bijvoorbeeld, ja. Maar ook die jeugd, die vinden dat geweldig. Van de boven naar onder te fietsen, keihard. Ja, er gebeuren al flink ongevallen. Je hebt ze al metgemaakt. Ja, zeker. Och, die liggen niet. Allemaal in de Tirol liggen ze al plat. Ja, ze leven dan nog wel, maar ze staan op en ze hebben flink pijn. Maar ik weet dat de gemeente geen fietsers meer houdt, maar dat is moeilijk te controleren, zeggen ze. Fietsers geen probleem. Als ze zich maar rustig fietsen, dat is het grote probleem. Die jeugd vlug hier door de straat en dat is het jammere. De gewone lui rijden allemaal rustig. En scootertjes helemaal. Ja, dus- En stepjes, hè? ja die zijn van de bieren niet meer. Nee, dat valt reuze met. Echt, die stapjes, daar heb ik geen problemen met. Dat wordt het. Ja, er zit hier een accordeonist achter mij, maar die speelt niet. Het blijkt dat hij de sneeuwwalser gespeeld heeft en zijn vingers bevroren.